Pinot Grigio is een druif waar tegenwoordig eigenlijk iedereen wel van gehoord heeft. Het is een enorm populaire druif op dit moment. En wat veel mensen niet weten is dat de Pinot Grigio eigenlijk dezelfde druif is als de Pinot Gris. Die je in de Elzas veel ziet. Hè, dat is in Frankrijk. En je ziet hem ook veel in Duitsland. En dan heet hij Grauburgunder. Als ik denk aan een Pinot Grigio, dus wanneer die komt uit Italië. Dan denk ik veel meer aan een frisse wijn met vrij hoge zuren. Wat groenig karakter, een bittertje. Waar het ook mee te maken heeft is dat deze druiven zeg maar wat vroeger geplukt worden. Dus je kan laat plukken, dan zijn ze echt rijp. En je kan op het moment plukken, dat is wat heel veel wijnmakers altijd proberen natuurlijk, op het juiste moment, als het echt rijp is te plukken. Je kan ook net iets daarvoor plukken, dan hou je frisheid. Het is een grote druif zou je wel kunnen zeggen, want hij wordt op heel veel verschillende plekken aangeplant. Niet alleen maar in de Elzas en in Duitsland, maar bijvoorbeeld ook in Roemenië en ik weet dat ze in Nieuw-Zeeland zijn ze er ook mee bezig. Niet zoveel als Chardonnay of Sauvignon Blanc, maar begint er wel op te lijken. Er is een enorme trend gaande. Onder andere in Amerika zijn ze opeens helemaal gek op Pinot Grigio. Wat ik me wel kan voorstellen, nadat je jarenlang je tongen bedekt met over-oak Chardonnays. Hele grote vanille, boterachtige wijnen. Begrijp ik wel dat ze naar iets frissers toe willen. Wat ze dus ook zijn gaan doen, is dat ze oude wijnstokken nemen, die afsnijden en daar de Pinot Grigio op planten. Er wordt simpelweg de stok vanaf gehakt. Wordt er een spleet in de stok gemaakt en er wordt een klein nieuw stokje, een wijnstok Pinot Grigio, die wordt er opgezet. Met dat enten proberen ze zo snel mogelijk aan die vraag van voornamelijk de Verenigde Staten te voldoen. Wat we hier hebben is eentje uit een vrij klassiek gebied, in de Trentino. Dan ben je net uit de Alpen en dan kom je in de Dolomiet. Middellichte wijn, heeft een beetje een groenige tint. Nou, als ik hem eens even goed wat lucht geef. Even walsen. Ik vind walsen trouwens zelf een vreselijk woord, want ik vind het heel ouderwets klinken. Maar ja, goed om nou te zeggen dat je ermee gaat klotsen of zo, dat klinkt natuurlijk ook voor gemeten. Wat groene tonen, het is bijna alsof je bast van een verse tak, bast van een tak van een boom aftrekt, zoiets. Hij is lekker fris, hij heeft goede zuren, zeg maar. Hij heeft ook echt wat kruidigheid. Een vol, sappige, knisperende Pinot Grigio, zou ik zeggen. Het is echt een modern, fris gemaakte wijn. Hij past perfect bij heel veel verschillende gerechten, ook vegetarisch. En een beetje spicy food, daar zou dit ook bij kunnen. Als je het niet zeker weet, dan is bijvoorbeeld een Pinot Grigio, net zoals bijvoorbeeld een Grüne Veltliner, vaak gewoon een veilige keuze.